Nou, dat is mooi, hè? Dit is mooi hoor. Ik begin nou, zeg maar. We gaan nu naar Mennerscha. En dan halen we Ulba op en dan gaan we zo weer naar Sint-Anne. Dan hebben we daarna een Peerwooi en dan gaan we naar de Nijevenne. En dan is het gebeurd. En dan hoe laat? 1:15, dan moet ik naar 2 halen. En die breng ik er ook. En dan 3:15, zoiets, 4 uur, dan haal ik ze weer op en dan breng ik ze weer thuis. Zo. Zo, dat is wat van anderen. En dat is altijd wel mooi. Goeie, hè? Goeie. Is u al klaar? Nou ja, je bent vroeg. Ja, dat... Ik doe de deur open. Ja, we zijn ook vroeg. Dat klopt. Maar ja, we hebben een hele... Oh, gaat de deur op. Ja, voorzichtig, hè? Voorzichtig, hè? En, ja, Gerrit, het lukt ook wel weer. Hulbe. Ja, Mooi weekend, hoor. ja, dat is best gewoon. Mooi. Mooi. Het regent vanzelf wel weer de man die nou. Ja. Ik zou, als ik dan toch doen, dan ben ik de hele dag. Zo. Daar heb je ook vrij voor dan. Of tenminste vrij, maar geld is wel vrij. Maar. En een pensioenregeling. Ja. Ja. En hoe is dat dan? Ja, dat is ook leuk. Niks meer over is ook leuk natuurlijk. Maar ja, er is altijd wel wat. Zo, ik ben bij in Sint-Jabek, bij de Grote Kerk. Daar mooi, daar omheen en meer en zo is dat. Nou, dat doe ik dan, draag ik mooi. Maar er is ook altijd wel wat. Ik vind je moet al wat doen, want als ik thuis zit, nou dan weet ik het wel. Dan komt het ook niet doen. Dan zit je veel te vaak thuis bij de vrouw en zo. En, nee. Dat is net goed. Nee, dat is niet goed. Ik rij een roosje. Vrouw het leven. Nou, die heb ik weer. Ik ga. Een speeltje is dat. Sorry. Nu, ik kan wel later. Ho, niet te gek, niet te gek, niet te gek. Zo, dan moet ik er weer even bij. Hey, doei. Hey, daarom stappen. Ja, Hey, doei. Hoppa. Oh, een makje, hè. dan de bus gedaan, weet je maar. Ja. Goedemorgen, hè. Tot vanmiddag, hè. Hoe bevalt het elektrisch rieden? Het bevalt prima. Ik vind het geweldig. Er hoeft niks te doen. 6 minuten vooruit en hoppa, daar gaat hij. Even een travestament. Nee, kijk. Je moet het ook niet overdrijven. Dat heb je de krijg al over gehad. Je moest... Het is eigenlijk ook voor bejaarden, zeg maar. Het is ook echt voor bejaarden, zo'n busje ook. Je moet niet maal mee doen, zeg maar. Niet bam en dan zeg je dit en dan zeg je dat. Je moet ook met... Hij hoort echt bij het bejaardentehuis.